Ja, nou volgens mij, ik denk dezelfde, dat we langzaam kunnen beginnen. Voor jou ook, hè? Hetzelfde als Rick. We hebben 3 kwartier totaal. Dus leuk als je nou ja, de helft voor feedback, wat we kunnen gebruiken voor het project. Dus, en wederom de chat. Volgens mij ging dat heel goed bij de vorige sessie, als je er niet bij geweest bent. Rick Heikoop heeft daar van alles toegelicht. En je ziet op de chat heel veel opmerkingen staan die we kunnen gebruiken. En ik straks ook als moderator zal terugkoppelen, plenair, als wij verder gaan om 11:30. Dus, maar ik denk, kijk ook even naar Jean-Marie. Volgens mij kunnen we gewoon beginnen, lijkt mij. Dus Ja. Allard, the floor is yours. Helemaal goed. Goedemorgen allemaal. Ik heb dus zelf geen beschikking over de chat tijdens mijn presentatie. Dus ik doe eerst deze presentatie en daarna sluit ik de presentatie, zodat we wat meer interactie kunnen hebben. Welkom bij deze deelsessie 2A over de participatieve monitoring die wij uitvoeren als onderdeel van het bewonersparticipatie- en klimaatadaptatieproject. Mijn naam is Allard Roest. Ik ben een onderzoeker en projectleider bij de Hans Hogeschool Groningen bij het lectoraat Ruimtelijke Transformaties Water van Floris. En daarnaast ben ik een PhD-student bij de Rijksuniversiteit Groningen, waar ik me focus op bewonersparticipatie en klimaatadaptatie. Dus dit project is echt een match made in heaven voor mij. Waar we het vandaag over gaan hebben is hoe wij als vanuit het project bewonersparticipatie en klimaatadaptatie de participatieve monitoring gedurende het eerste jaar hebben opgestart en waar we in het tweede jaar naartoe willen. Voordat ik daaraan begin, wil ik met jullie eigenlijk even snel de achtergronden doorlopen. Want waarom doen we dit nou eigenlijk? Nou, we weten dat klimaatadaptatie, zoals we het allemaal weten van het Delta-programma, gaat om 2 componenten. Allereerst hebben we een fysieke aanpassingscomponent, waarin we moeten kijken van hoe kunnen we onze leefomgeving nou gaan aanpassen aan een veranderend klimaat. Ik zie, heb hier een plaatje van Spanje gedaan, waar ze heel mooi een soort van promenade over een weg hebben gemaakt om te voorkomen dat die verder opwarmt. Dat is 1 kant van klimaatadaptatie. En vaak zie je toch wel in de praktijk dat veel mensen zich daar echt wel op richten en dat dat de hele focus van klimaatadaptatie is. Maar een van de zaken die we ook in het fysieke Living Lab kader en ook in de vorige sessie van Rick hebben gezien, is dat niet altijd overal alles kan. Dus klimaatadaptatie is ook een vraag van waar kan wat nou eigenlijk? Waar kunnen we nou fysieke aanpassingen doen? En als er geen fysieke aanpassingen mogelijk zijn, dan is het juist heel belangrijk om ervoor te zorgen dat mensen weten wat ze dan wel kunnen. Ik kies altijd dit plaatje van de oude vrouwtjes met de voetjes in het water, omdat dat gewoon een heel mooi voorbeeld is van hoe klimaatadaptatie ook zou kunnen. Ze zitten dan toevallig in een groene tuin, maar klimaatadaptatie kan ook gewoon zijn dat je je gedrag net iets anders aanpast ten tijde van weersextremen. En hetzelfde geldt voor overstromingen. Dat zijn we in Nederland natuurlijk heel erg gewend met onze noodpakketten en onze geschiedenis daarin. Dus klimaatadaptatie gaat om deze 2 zaken. Maar om deze 2 zaken van de grond te krijgen, moeten we eigenlijk op een hele andere manier naar onze ruimte en naar onze bewoners gaan kijken. Allereerst om te bepalen waar wat kan, zitten wij nu als overheden, maar ook vaak al vanuit bewoners, naar overheden te kijken om in die publieke ruimte iets te gaan doen. Het plaatje hier is van het Zuiderdiep in mijn geliefde Groningen. En daar kunnen we heel goed zien wat nou eigenlijk dat probleem van die ruimte is. Want veel van onze stedelijke omgevingen hebben zich over een hele lange tijd ontwikkeld. Zuiderdiep is ook zo'n plek, was voorheen een diep, dus was voorheen een gracht. Maar over die jaren heen hebben we die ruimte steeds meer en meer efficiënt en economisch functioneel kunnen inrichten. En dat heeft tegenwoordig een grondgebruik met zich meegebracht waar we heel weinig aan kunnen. Want je kan die busbaan in het midden van de weg niet zomaar weghalen. Je kan niet zomaar de fietspaden verwijderen. Je auto's moeten overal kunnen parkeren. En de winkeliers aan deze straat hebben ook een grote behoefte aan passanten die langs hun winkels trekken. Dus dat vraagt om een andere manier van denken. We zijn daar heel goed aan begonnen met de stresstesten. Hier een afbeelding van de stresstest uit Groningen, waar we ook Zuiderdiep heel mooi kunnen zien. Een beetje die rode gekleurd door het centrum heen. En we weten dus steeds beter wat waar zou kunnen gebeuren, maar vaak gaan wij in onze stresstest ook uit van extreme scenario's. Hitte gaan we vaak uit van een windstille, droge dag die de 5e dag op rij is, dat het hoger is dan warmer is dan een bepaalde temperatuur. Dus we beginnen steeds meer kennis over deze extreme te verzamelen. Maar we weten niet zo goed wat nog de relatie is tussen onze leefomgeving, gebruikers van deze leefomgeving en klimaatadaptatie. Nou, daarom is participatie in klimaatadaptatie zo'n belangrijk feit. Want op het moment dat je het Zuiderdiep, zoals hier,
kantelt en je kijkt het vanuit de lucht, dan zie je dat er veel meer mogelijk is dan alleen die straat. Je hebt naast die straat heb je percelen wonen, mensen wonen, je hebt daar percelen met tuintjes. Wellicht kunnen deze mensen die daar wonen zelf al iets, al is het gedragskundig of is het een fysieke aanpassing van hun leefomgeving, misschien kunnen ze daar al iets in doen. Maar het belangrijkste is dat deze bewoners dan hierin worden meegenomen. En dat is waarom wij in het bewonersparticipatie- en klimaatadaptatieproject participatieve monitoring proberen toe te passen. Aan enerzijds proberen wij meer inzicht te verkrijgen in het microklimaat in de stad. Dus een kennisbank op te bouwen die niet alleen uitgaat van extremen, van hitte, van droogte, van regen. Maar ook inzicht verzamelt in wat nou gebeurt op het moment dat het een hele mooie lentedag is, zoals vandaag. Of als het kortstondig heel hard regent of langere tijd regent in zo'n wijk. En hoe bewoners dat beleven. Dus om deze reden zijn wij data gaan verzamelen met bewoners in deze straat. In onze Living Labs. Om inzicht te krijgen in bewoners. Hoe die door deze data inzicht kunnen krijgen in klimaatadaptatie. Maar ook hoe wij zelf een beter kennisbank kunnen op gaan bouwen op het gebied van klimaatadaptatie. We gebruiken hiervoor verschillende betrouwbare meetinstrumenten. Sommige zijn high cost, sommige zijn low cost. Ik wil er even met u doorheen lopen. Allereerst, we hebben natuurlijk de weerstations. De weerstations zijn, we hebben binnen het project, als het goed is, in ieder Living Lab, behalve in één van Rotterdam, hebben we een weerstation hangen. Deze weerstations, dat zijn Davis weerstations, en die worden ook door het KNMI gebruikt in hun bewonersparticipatieprojecten om betrouwbare meteorologische data te verzamelen. Het kan niet gaan. Onze weerstations verzamelen informatie over neerslaghoeveelheden, de windsnelheden, windrichting, temperatuur, luchtvochtigheid. En met al deze parameters werken we samen met de Wageningen Universiteit om een script te ontwikkelen waarmee we van deze, gewoon basisdata toe kunnen naar een gevoelstemperatuur. Dus waarvan we echt in de diepte weten hoe warm het is in die wijk en hoe warm het wordt ervaren in die wijk. Deze weerstations hangen ondertussen. Daar ga ik straks wat verder op in. Het doel van dit project is ook dat wij niet zelf die weerstations plaatsen, maar dat we dat met bewoners doen. Daar ga ik zo verder op in. De oranje meter in het midden is een kestrelmeter. Dat is een high-cost meter. Wordt veel gebruikt in de bouw om aan te geven wanneer je nou moet stoppen met werkzaamheden op de bouwplaats of door kan gaan. Er zit hier een zwarte bol op en die verzamelt eigenlijk precies dezelfde de meetgegevens als een weerstation. Is vrij prijzig, maar kan heel goed worden gebruikt om juist op verschillende plekken in zo'n wijk data te verzamelen over het klimaat. Daarnaast gebruiken we binnen het project ook nog twee low-cost sensoren. Allereerst de kleine USB-sensor die wij helemaal aan uw linkerhand zien. Is een sensor die hebben wij aangeschaft vanuit China om met bewoners in panden de warmte te gaan bepalen. We hebben hier we hebben beschikking over 20 van deze sensoren per Living Lab. En het is de bedoeling dat we deze sensoren aan bewoners gaan geven om over de zomerperiode te gaan meten hoe warm het nou wordt in bepaalde soorten huizen. Een concreet voorbeeld is in Groningen werken wij nauw samen met de gemeente. En die hebben heel erg concreet de vraag van wat gebeurt er nou in een verzorgingstehuis met de inpandige temperatuur op het moment dat het warm begint te worden. Want daar zit een gevoelige doelgroep. Bewoners hebben veel last van hitte, geven ze aan. En met deze sensoren hopen wij dan ook een beetje een relatie te kunnen gaan leggen tussen wat er nou buiten gebeurt en wat er nou binnen gebeurt. Helemaal aan de rechterkant zien we een sensor die is ontwikkeld door studenten van de Hans Hogeschool Groningen. Die eigenlijk hetzelfde doet als een weerstation, maar gebruik maakt van wat goedkopere sensoren, waardoor we meer kunnen produceren en een sensor hebben die we ook daadwerkelijk aan bewoners kunnen uitlenen. Wat deze sensor doet is, we zien heel duidelijk een windmeter aan de voorkant zitten. Er zit een lichtintensiteitmeter bovenop de sensor. En in de sensor zit een luchtvochtigheidsmeter en GPS-sensor. En luchttemperatuur en infraroodtemperatuurmeter. En wat we ook met de Wageningen Universiteit proberen is uit deze data betrouwbare gegevens te genereren waar we in ieder geval mobiele metingen kunnen doen. Hoe dat er precies uitziet, daar gaan we nu even wat verder op in. Allereerst, alle weerstations hangen. In Groningen hebben we nog het probleem
is dat er soms hier en daar wat problemen zijn met bereik. Maar daar zijn we nu hard mee bezig om dat op te gaan lossen. Zodat we alles van iedere stad straks dit soort grafieken kunnen gaan maken. In deze grafiek zien we momenteel nog de temperatuur voor de hele maand maart. Gisteren hebben we net de data ontvangen van de PET-waarde voor de hele maand maart. Maar helaas hebben we die grafieken nog niet kunnen maken. Maar wat de bedoeling is met deze data, is deze weerstations zijn geadopteerd door bewoners. Een heel brede groep bewoners. Soms hebben we gewoon bewoners die lid zijn van de Vereniging van Eigenaren. We hebben zelfs een café in Middelburg. Maar we werken ook veel samen met wijkverenigingen of basisscholen om juist daar inzicht te geven in dit soort data en dit soort data te integreren in hun lespakket over het lokale klimaat. Om op die manier hopelijk vanuit onderop een beweging te genereren waar kennis over klimaatadaptatie zich over de wijk gaat verspreiden. Wat we ook gebruiken is dus de mobiele meters. Wat we hier zien is een vergelijking die we hebben uitgevoerd in, volgens mij was dit Middelburg. Ja, dit klopt, Middelburg. Waarin we even de verschillende mobiele meters met elkaar hebben vergelijken. En wat daar heel erg opvalt is, ik heb aan het plaatje links ziet u verschillende fasen. In fase 1 en 2 zie je dat veel van die mobiele sensoren, die kasteelmeters en die bagagemeters, dat die nog langzaam aan het kalibreren zijn. Die komen van buiten of die komen van een plek waar het net iets warmer is. En die hebben even tijd nodig om een beetje te stabiliseren. Maar op het moment dat deze sensoren stabiel zijn, kunnen wij een vergelijking trekken tussen de verschillende type mobiele meters en een meteostation. De meteostation, zoals u ziet, die stond op die dag niet heel stabiel signaal uit, waardoor de temperatuur heel gefragmenteerd op 7 graden zit. Maar wat opvalt is op het moment dat een kastelmeter in een op een statief staat in de buurt van het weerstation, dat zien we ook op de figuur rechts, dan hebben we een hele kleine afwijking. Een halve graad ongeveer, wat kan komen deels doordat het weerstation meet op 3 meter hoogte en onze kasteelmeter op de grond staat, maar ook voor een deel gewoon een afwijking van de sensor kan zijn. Maar op het moment dat we deze afwijking weten, dan kunnen we onze waarden gaan kalibreren en dan kunnen we onze sensoren betrouwbaarder maken. Hetzelfde geldt eigenlijk weer tussen die kasteelmeter, die dus duurder is, dus logischerwijs ook dichter bij het weerstation zit, en de bagagemeter. Maar wat opvalt op het moment dat we deze gegevens bekijken, de kasteelmeter en de bagagemeter, dus de gele en de blauwe lijn, die zitten heel dicht bij elkaar en de trends zijn redelijk gelijk. Dus dat betekent dat we in het tweede jaar van het project willen we verder gaan kijken naar hoe we die sensoren zo betrouwbaar mogelijk kunnen gaan zijn om vervolgens dit soort beelden te kunnen genereren. Want dit is het grote voordeel van die fietssensor. Met die fietssensor kunnen we dus de wijk in. Hier hebben we een groep studenten in Middelburg gehad die op het moment dat ze aan het meten waren gingen kijken waar gingen een vaste route fietsen. En die hebben ze automatisch die gegevens gekoppeld aan een locatie, aan een GPS-locatie. En wat we daarmee kunnen in het project is, oh even mijn kat weg doen, zo, dat we kunnen meten en de hittekaarten in beeld kunnen gaan brengen. Dus wat we hier zien is in Middelburg, het is in het centrumgebied, als we langs het water fietsen, merken we lagere temperaturen. Als we vaker deze route gaan fietsen, dan kunnen we ook gaan zien dat gedurende de zomer opwarming van dit water gaat optreden. En dat dit ook een effect heeft op de omgevingstemperatuur. Dus dat het beeld gaat veranderen. Daarnaast kunnen we ook gaan kijken naar de lichtintensiteit op verschillende plekken. En als we dat dan weer koppelen aan die gevoelstemperatuur, dan kunnen we in kaart gaan brengen van wat zijn nou koele plekken en hoe worden die koele plekken ervaren. Dus dan kunnen we gaan kijken van wat is nou het verschil tussen schaduw van een gebouw vergeleken met schaduw van een boom. Zodat we met bewoners die data meteen inzichtelijk kunnen maken en bewoners ook kunnen laten zien. Als het bij u in de straat warm is, dan kunt u in uw tuin gaan zitten die misschien versteend is. Maar u kunt ook 5 meter verder lopen om al naar een koele plek te komen. Dus dat zijn eigenlijk de denkrichtingen die we op het moment hebben met die mobiele sensoren. Dus ervoor zorgen dat die sensoren betrouwbaarder worden. Maar dat we tevens daarmee ook wetenschappelijk betrouwbare data aan bewoners terug kunnen geven. Zodat we hun handelingsperspectief wat kunnen vergroten ten tijde van extreme weersomstandigheden. Dus heel kort even samengevat, de methodiek van de weerstations, waar we dus sensoren laten adopteren door bewoners, levert eigenlijk heel snel reacties op. Op het moment dat we zien wel heel erg duidelijk dat op het moment dat we iets kunnen bieden van we kunnen u helpen met meten, met verzamelen van data en nou ja, we geven iets terug.
Dan zijn bewoners heel snel enthousiast. Dus dan willen ze heel snel meedoen. Dus dit soort methoden van participatief monitoren draagt heel erg bij aan enthousiasme onder bewoners. Maar ook zien we dat in onze samenwerking met Wageningen steeds verder duidelijk wordt dat het klimaatbewustzijn onder bewoners toeneemt, maar dat we ook heel goed betrouwbare data kunnen verzamelen, waarmee we daadwerkelijk ook in het onderzoek iets gaan kunnen. Een van de dingen die we willen gaan doen is bijvoorbeeld ook kijken naar of we droogte beter in kaart kunnen gaan brengen. Want we hebben nu die weerstations hangen. We weten het grondgebruik in de wijken. Dus daar kunnen we de makking verdampingsgraad van de omgeving bepalen. En daarmee kunnen we een verdrogingsgraad gaan bepalen. Die data kunnen we zelf gebruiken, maar die kunnen we ook weer teruggeven aan bewoners om ze wat meer handelingsperspectief te bieden. Dus we merken dat we daar heel erg duidelijk een mooie samenwerking tussen enerzijds wetenschappelijke data en anderzijds klimaatbewustzijn hebben gevonden. Wat we gaan doen in het volgende jaar van het project is, ik heb die kerstelmeters al eerder besproken, die geven dus hele betrouwbare data. Het zijn wel duurdere sensoren, waardoor we ze niet zomaar weg kunnen geven. Wat we daarvan plan zijn te gaan doen is iets dat heet Thermal Walks. Dat is een methodiek ontwikkeld en gebruikt veel bij de Hogeschool van Amsterdam. Waarbij die kerstelmeters worden gebruikt in een soort van wandeling door de wijk met bewoners. Om op verschillende plekken de temperatuur te bepalen, maar ook de ervaring van die bewoners mee te nemen. Dus dit is een soort van participatieve methode waar je een interview combineert met het verzamelen van meteorologische data. Daarnaast willen we de fietssensor verder kalibreren en parameters aanpassen. We gebruiken nu bijvoorbeeld Lux. Daar kunnen we beter een andere, volgens mij Petajoule of iets dergelijks voor gaan gebruiken. Maar dat soort gegevens moeten we met Wageningen kunnen dat verbeteren. Waardoor we die fietssensor in de loop van volgend jaar aan bewoners kunnen gaan uitlenen. Kunnen vragen van, hey, we hebben een route door de wijk waar we straat per straat gaan meten. Zou u die iedere dag, iedere week of ten tijde van warmte kunnen gaan fietsen en die data terugsturen? Want dan hebben wij de hittekaart over een langere reeks van data en van tijd. Maar hebben we ook iets waarmee we met bewoners vervolgens in de bewonersavond in gesprek kunnen gaan. Van, hey, u heeft gefietst. Hoe heeft u dat ervaren op deze plek en op die plek? En u woont hier. Merkt u dit misschien ook? Heeft u heel veel last van hitte in uw woning? En daarnaast gaan we dus heel erg kijken ook naar de indoor en outdoor metingen. Dus wat gebeurt nou inpandig en uitpandig? Het kan hitte zijn, maar het kan ook natuurlijk als we nog een koude periode krijgen. Wat gebeurt er nou bij de isolatie van die woningen en hoe beleven mensen daardoor het weer buiten? Dat zijn heel erg duidelijk onze plannen. Maar wat volgens mij goed is om nu even over te gaan praten is, er is heel duidelijk naar voren gekomen in de vraagarticulatie van dit project dat er heel erg een noodzaak was om meer data te krijgen over dat microklimaat. We hopen dat we hierin redelijk voldoen. En gaan we nu voldoende ook in gesprek met de bewoners? Want dat is iets wat minder op de voorgrond lag. Het was met vraagarticulatie toch echt met name van hoe kunnen we dat microklimaat in kaart brengen? Maar wat we nu merken is dat die combinatie van microklimaat en bewonersparticipatie een hele interessante zou kunnen zijn. Dus daar zouden we graag uw input op willen hebben. Daarom willen we u vragen of u even kan nadenken van waar ligt nou voor uw organisatie de nadruk op het gebied van deze participatieve monitoring. Momenteel zitten we dus echt op twee sporen, maar het zou kunnen zijn dat u denkt van hey, ga volgend jaar alsjeblieft meer met bewoners de wijk in om dingen in kaart te brengen. Dan maakt het niet zozeer uit dat het niet de meest betrouwbare data is, maar als we die beleving van bewoners hebben, dan kunnen we misschien in het beleid meer doen dan dat we op vijf cijfers achter de komma de temperatuur weten op een gegeven moment. Dus dit is mijn vraag aan u. Ik zal de vraag ook even in de chat zetten. Ik zou graag namelijk mee willen lezen met wat u denkt. En voor nu bedank ik u voor uw aandacht en ik kijk uit naar een interessante discussie. Hartstikke mooi, Allard. Bedankt voor deze presentatie. Erg informatief. En er kwamen tijdens je presentatie al verschillende dingen binnen op de chat, die jij nu ook ziet volgens mij. Laat het gewoon chronologisch doen, denk ik. Een suggestie van Peter. Ik zie hem ook in beeld komen. Wil je hem zelf toelichten over het LoRa-netwerk? Je microfoon staat niet aan. Ja, ik heb hem aangezet. Ja, dat is ook iets, een ontwikkeling. Ik ben ook betrokken bij een ander project. Dat gaat over de monitoring, of het DPRA-project van monitoring van klimaateffecten. In Gelderland, waar ik ook veel overlap zie. Dus misschien ook wel voor jou interessant, Allard, om daar ook eens mee in contact te treden. En een van die dingen waar
waar ik bij zat, ook in die sessies, wat ik ontzettend interessant vond. En dat ging ook over het inzet van het LoRa-netwerk en de Internet of Things. En waarbij je dan makkelijk heel veel data kan verzamelen met goedkope meetinstrumenten. Die je makkelijk in kan verspreiden. De kwaliteit van de metingen is laag, maar de kwantiteit is groot. En daarmee kan je ook wel een degelijke basis wellicht vormen voor goede uitspraken. Hoe staan jullie daarin? Wij zijn vanuit Groningen zijn we op het moment bezig met die fietssensor. We hebben nu een stagiaire in Groningen, hebben we een 5G-lab zitten. Dus daar zit daar heel veel expertise. En dus wij hebben nu een student die gaat kijken of we een 5G ontvangen in die sensoren kunnen zetten. Waardoor we inderdaad de batterijduur omhoog kunnen gooien, maar ook ervoor kunnen zorgen dat we langere tijd die sensoren bij iemand kunnen neerleggen en data krijgen. Want nu is het de situatie dat we heen moeten om de week om die sensoren op te halen, de data eraf te halen en weer terug te geven. Dus daar zijn we naar aan het kijken. Oké, want dat maakt het denk ik ook wel interessant. Hè? Juist dat dat LoRa, dat lage energieverbruik, waardoor je langdurig, jarenlang vanuit plekken informatie kan verzamelen en dat ook direct online zichtbaar kan krijgen. Dus dat maakt het ook makkelijker. Maar goed, dat is misschien voor het deel participatie wat minder interessant. Ja, maar een mooie ontwikkeling en ook aan te sluiten bij andere projecten, wat we in de vorige sessie ook hoorden. Nu weten we het van Groningen. Misschien Rick of Jean-Marie, zijn jullie er ook bij? Kunnen jullie daar iets over zeggen? Ik weet dat Rotterdam ook veel doet met Internet of Things. Misschien nog een toevoeging vanuit andere wijken, streken. Ik denk dat bij ons Jasper daar misschien wel iets meer over kan zeggen. Die is daar net iets meer in thuis dan ik. Als beginnen we even met Rick, want die staat te popelen om feedback te geven. En dan gaan we daarna naar Jasper. Rick, kom op in. Nou ja, wij doen op dit moment daar binnen de opleiding watermanagement nog niet veel mee. Okay. Maar we hebben wel kestrelmeters in bestelling. Dus tijd. Precies, ja, maar bij RDM maken ze wel gebruik van het LoRa-netwerk, weet ik bijvoorbeeld. Dus, maar goed, het is wel interessant om daar nog eens naar te kijken, denk ik, hoe we dat kunnen bevorderen. Hebben we inmiddels een Jasper? Of denk je dat je het zelf kan, Jean? Ja? Ja, het LoRa-netwerk. Ik heb daar wel een keer een introductiepresentatie van gezien. Maar eerlijk gezegd doen we daar nu op het moment natuurlijk nog niet veel mee. We hebben onze weerstations, die ontvangen alle data en die worden wel via internet verzonden. Dus dat gebeurt allemaal automatisch en niemand hoeft de apparatuur zeg maar uit te lezen. Maar straks gaan we ook kleine apparaatjes plaatsen bij mensen binnen thuis. En ja, dat gaat juist weer heel handmatig. Die leggen we neer en die halen we aan het eind van de periode op. En dan krijgen we onze data wel binnen. Ja. Maar we proberen zoveel mogelijk eigenlijk wel online zowel te ontvangen als zijnde te versturen. En straks gaan we onze data ook via een website nog ontsluiten. Dus wat Allard noemde, die gevoelstemperatuur, de petwaarde, die willen we ook via een website eigenlijk inzichtelijk maken. Oké, ja. En alles staat al bij WOW van KNMI beschikbaar. Ja. Nou, het zijn allemaal goede suggesties. Ik zie Leendert van Noorderzeilvest, Leendert Visser, inderdaad ook reageren over beperkingen. Het is een kans, maar ook beperkingen. Als je veel data moet versturen, kan dat een beperking zijn. Bijvoorbeeld dat je eens per 5 minuten een pakketje data kan verzenden. Met beperkte omvang. Maar dat is met de data die we met die fietssensor verzamelen niet zo'n groot probleem. Want dat gaat allemaal om tekst, dus doubles. Met een paar cijfers achter de komma, maar dat gaat niet om een hele grote hoeveelheid data. En die student is dus ook bij ons mee bezig om ervoor te zorgen dat op het moment dat er geen signaal is, dat de data lokaal wordt opgeslagen. En zodra er dan weer een signaal is, dat het wordt teruggezonden. Dus dat die altijd gebackupt is en altijd handmatig uit te lezen is. Oké, okay. Ja. Nou, hartstikke goed. Bedankt voor de feedback ook. Is er trouwens iemand van Leeuwarden? Volgens mij is dat Pietrik of Jan Vliervoet. Zit hij hier toevallig? Peter Maas? Ik kan niet zo goed het overzicht zien, maar als iemand nog uit Leeuwarden is, wil ik jullie zeker niet overslaan. Ja, ik zag Xanto wassen, maar die is net om 11 uur weggegaan in ieder geval. Ik ben er bij Peter. Dag Peter. Laat gezellig. Hallo. Ja. Zeg iets slims over Leeuwarden. En het LoRa-netwerk. Nee, volgens mij, maar hebben wij daar geen ervaring mee in Leeuwarden. Maar als Pietrik of Jeannette of Karel aanwezig is, corrigeer me alsjeblieft. Maar ik zal het nagaan, uiteraard.
Ja, hartstikke goed. Nou, in ieder geval een mooie suggestie waar we in ieder geval vanuit de verschillende pilots uit de voeten mee zouden kunnen. Even kijken, ik doe het even op volgorde. Peter hebben we gehad. We krijgen een bedank van Xanto. Maarten, over een technisch inhoudelijke over de metingen. Misschien heb je hem al gelezen, Allard. De Kestrel-meter veel afwijkt, is dat zo? Dat klopt, maar dat komt ook doordat de meter in de hand, om te kijken naar het effect van beweging en dus die calibratie, vaker is bewogen in die periode. Plus, het lijkt ook omdat hij niet op een statief staat, dus dat hij niet helemaal vrij staat, dat daar ook iets mee te maken heeft. Maar dat is iets wat wij in de tweede fase, dat is ook een reactie op de TR uit Trouw 00004 het HZ is. Gedurende het tweede jaar willen we meer van die data gaan verzamelen, zodat we een beter idee krijgen van die bandbreedtes. Zodat we de betrouwbaarheid kunnen vergroten. Dat is ook iets waar we dus met de Wageningen Universiteit aan werken. Is dus dat we ervoor kunnen zorgen dat we een betrouwbaarder netwerk krijgen. Ja, zou je dan op termijn uitspraken kunnen doen over de significantie in de afwijkingen tussen de diverse meetmethoden? Begreep je. Dat is afhankelijk van hoeveel metingen we kunnen doen met die mobiele sensoren. Als we straks weer mensen naar buiten kunnen en we kunnen die sensoren overbrengen en onze kantoren zijn weer open, dan kunnen we dat sneller gaan doen natuurlijk. Want dan kunnen we mensen ook meer vragen om data te verzamelen. Maar dat is nu echt afhankelijk van de volgende stap en hoeveel en hoe vaak we kunnen gaan meten met bewoners en met deelnemers. Ja, precies. Bas noemt nog, hij is een voorstander van het meer betrekken bij bewoners. Ik denk de meeste van ons, en dat is natuurlijk ook het doel van het project. Als er suggesties zijn om het meer te betrekken, ik denk dat Allard dat ook wel goed weergeeft. We plaatsen veel apparatuur. Wat ik tenminste zelf mooi vind, is dat ze al betrokken waren bij het plaatsen van de apparatuur. Dat ze het ook geadopteerd hebben, zoals je het noemt. Het staat en valt natuurlijk bij de betrokkenheid van bewoners. Als er suggesties zijn om dit nog meer te doen, dan zou dat natuurlijk erg welkom zijn. En zet dat gerust in de chat. Je had nog een paar stellingen, Allard. Ja, de belangrijkste is dus net al heel kort genoemd. Want we hebben dus in het projectplan dus gezegd dat we met name dat microklimaat in kaart willen gaan brengen. We zitten nu ook echt op dat microklimaat en de communicatie met bewoners. En met name op het gebied van die fietsen en zo moeten we wel even gaan kijken. Moeten we goed nadenken over of we nou de focus leggen op een enorm betrouwbaar meetinstrument. Wat met name wetenschappelijke data in kaart brengt, of dat we nou meer focussen op het inzetten van die sensor om met bewoners data te verzamelen, dan is het misschien iets minder betrouwbaar, maar dat we meer op patronen richten en meer op de meten met bewoners om het handelingsperspectief te vergroten. Wat denken jullie daarvan? Kun je daarvoor iemand aanwijzen? De beurt geeft. Ja. Iemand unmuten ineens. Ja. Ik wil wel reageren. Ja. Lijkt mij wel een idee. Laat als je even kijken. Ja, kijk, nu zien we je. Ja. Mensen erbij betrekken, dat is belangrijk. Dus dan is de waarde van de meting die je met hand meet, naar mij niet iets minder van. Okay. Dus de meting van de vaste apparatuur denk ik belangrijk. Ja. Dat is inderdaad ook iets waar ik wel zo over nadenk. We kunnen heel veel aandacht dan ook gaan besteden aan het betrouwbaarder maken. Maar volgens mij is het inzetten van die sensoren dan belangrijker. En hoe betrouwbaar dat gaat zijn, dat is dan een tweede. Ja, maar Maarten, jij vroeg ook inderdaad over de betrouwbaarheid van de apparatuur. Jij hebt daar ervaring mee. En wellicht vraag ik dit natuurlijk om te kijken of we nog meer input van jou kunnen gebruiken bij dit project. Wat zijn jouw ervaringen? Nee, ik heb daar geen ervaring mee. Het was alleen het grafiek zag dat de handmeting enorm piek en een enorme piek veroorzaakt ten opzichte van de andere. En ik denk van, in hoeverre zijn je gegevens betrouwbaar water gecontroleerd? Ja. Precies. Ja, in het bijbehorende rapport staat ook meer uitgelegd over die meetmethodiek op die dag. Dus dan kan je ook wat meer, staat wat meer verklaring ook waarom die pieken er zo in zitten. Maar... Ja. Ja,
Het mooiste van de verschillende metingen is natuurlijk het betrekken van de bewoners, maar je wil zo accurate mogelijke gegevens natuurlijk hebben. Ja. Dat staat vast. Natuurlijk gaat het meer om misschien ruimtelijke spreiding van temperaturen of klimaatomstandigheden in de wijk. Dat je het onderling vergelijkt, dus dat de echte waarde wat minder van belang is dan de ruimtelijke spreiding. Of hoe, dat, hoe zit het in de slaapkamer ten opzichte van buiten, om maar een voorbeeld te noemen. Ik probeer even een afbeelding te zoeken om in de chat te zetten. Want in Groningen hebben we een andere manier ook om te gaan met die data. Dat doe ik met studenten van de RUG. En daar kijken we niet zozeer naar petwaarden of naar de temperatuur, de echte temperatuur, omdat daar een afwijking in zit. Daar bepalen we de gemiddelde temperatuur van een fietstocht of van een weerstation in de buurt. En we compenseren de data die we hebben gemeten aan de hand daarvan. Dus daar kijken we niet naar, is het 20 of 25 graden? Nee, daar kijken we, is het nou 2,5 graad koele dag gemiddeld of 2,5 graad warme dag gemiddeld. Ja, ik denk ook met name dat de bewustwording van bewoners heel erg belangrijk is. En dat je met zo'n methodiek, met zo'n kastrelmeter, ik heb het toen in Amsterdam gedaan, hittewalk. Ja, dit is gewoon vreselijk leuk om dat met bewoners samen te doen. Nee, je loopt nu in de straat, je meet 30 graden, nu staan we onder de boom en het is 20 graden. Nou, je gaat mensen in discussie hebben, wat doet dat voor je tuin? Stel dat je zo'n ding in je tuin zet en je hebt een gruwelijk hete tuin, zoals mijn buren, die in de zomer niet buiten kunnen zitten. En denk, ja, kom eens bij ons, we hebben zo'n heerlijke druiven in de tuin en het is een stuk koeler. Ja, dat soort dingen, denk je daar bewoners mee, de bewustwording mee kunt creëren. Dat het een hele goede methodiek is om in te zetten, ook in participatietrajecten. Ja, zeker. En bedankt voor de uitnodiging, Rick. Het lijkt me heel mooi. Nee, die participatie met dit soort, wat ik ook leuk vind, Allard, die gaat dan met de fiets en de sensoren door de wijk heen. En dat wekt ook aandacht natuurlijk, wat ben je aan het doen? En je bent ook op een nieuwsitem geweest, Allard. Ja. En contact met bewoners, ja, niet alleen in de wijk, maar hoe, dat je op het lokale nieuws was dat. Dat was natuurlijk ook leuk, waar je reacties op krijgt. Niet per se in het Parool of wat dan ook, maar de lokale tv of de lokale krant is ook een manier, als je dit soort middelen toepast, dat aandacht vraagt. En dat je hier ook je verhaal kwijt kan hiervoor. Dus. Allard, heb jij genoeg feedback zo op de stellingen? Ik denk het wel. Ik denk dat we genoeg richting hebben om weer verder te gaan nu. En dus meer richten ook op met bewoners die fietssensoren gaan verdelen. Als we weer het kantoor in komen, zou ik me ook gaan focussen dat we dat zo snel mogelijk gaan verspreiden onder de bewoners in Paddepoel in ieder geval. Zodat we daarmee bezig kunnen. Precies. En ja, Rick? Sorry, ik denk voor dit project moeten we ook echt kunnen bekijken hoe we al die instrumenten kunnen inzetten in samenwerking met bewoners. Kijk, het is leuk als wij door de wijk fietsen of als alle door de wijk fietsen. Een mooi plaatje met resultaten, maar het is vooral ook leuk natuurlijk als je hebt een apparaat. We gaan op een warm zaterdagmiddag met Gijs uit die en die straat. En die gaat een rondje fietsen. Dat je dan nog beter is als je dat samen met bewoners kunt doen. En misschien kan een gemeente hier ook een rol in spelen door een aantal van die dingen aan te schaffen. Ja. En het samen met een hoop studenten dat gezamenlijk te doen. Ja, dat zou een hele goeie zijn. Absoluut. Want ik denk dat we goed gestart zijn met participatie. En de participatie zou toenemen tijdens het project natuurlijk. De adoptie van meetapparatuur en zo, dat is al heel leuk en bijzonder, denk ik. Maar zeker in deze tijd, ook met corona, hoe hou je dat contact? En dat is natuurlijk wel de backbone van dit project. Ik denk dat dat wel aandacht vraagt, continu. En dat we slimme dingen moeten verzinnen om hun erbij te blijven betrekken. Ja. Dus als daar suggesties voor zijn van anderen ook heel graag. Even kijken, hebben wij genoeg? In de vorige sessie ook kwam dat naar voren. Er zijn meer projecten natuurlijk. Klimaatadaptatie staat hoog in het vaandel. Temperatuur meten. Je noemt, Teun noemde al Central Hagen, geloof ik. De thermal walks van HVA. Met Wageningen hebben we goed contact. Misschien een vraag aan iedereen. Missen wij nog? Kennen jullie nog projecten die interessant zijn? Cool Towns werden ook genoemd. Wellicht nog input die een verbeterde resultaat van dit project kunnen geven. Of suggesties, zoals sluit het aan op het LoRa-netwerk. Is daar misschien nog iemand die een project kent in een bepaalde regio, nationaal of internationaal, dat
dit project ten goede komt? Ik hou even stilte aan, hè? Ja. Functionele stilte heet dat. Ja. Dus, of andere suggesties? Ja, misschien kan ik wat zeggen. Ellen Kelder, gemeente Dordrecht. Dag Ellen. Ik ben helaas wat later aangehaakt, dus ik heb niet alles meegekregen. Maar wij hebben een live project en het gaat dus over uitvoeren. En het interessante daarvan is dat het... daar wordt een... Ben je er nog, Ellen? Yes. Ik hoor Ellen niet meer. Jij ook niet, hè, Allard? Of nee. Misschien krijgen we Ellen nog terug. Ellen uit Dordrecht had het over een live project. Ik had de naam nog niet gehoord van het project zelf. Live Critical, sorry. Live Critical. Ik weet niet waarom ik wegviel, maar ik viel weg. We hebben je weer, we zijn er heel blij mee. Terug, ja. Ja, dus dat is uitvoering van zeg maar klimaatmaatregelen. Maar ja, we hebben dus gemeten toen die weg er nog lag. En die gaat er nu uit. En het park wat aan de zuidkant van die weg ook lag, er wordt eigenlijk de wijk ingetrokken. En je kan alleen nog maar met langzaam verkeer. Dus met fiets- en wandelroutes daar. En de rest wordt groen. Dus het is een enorme transitie. En die ontsluitingsroute die komt aan de rand van die wijk te liggen. En die ligt dan bij ons langs de A16. Dus dat is eigenlijk het optellen van die wegen. Maar daardoor worden we ondersteund met sensoren vanuit IMEC. En dat is een Belgische soort TNO-club. Die zelf sensoren maken, heel goedkoop. En die kalibreren ze constant met RIVM-data voor ons. Dus wat wij willen doen, daar wordt ook de vochtigheid van de grond wordt gemeten en temperatuur. Maar we kunnen dus ook aan bewoners goedkope sensoren geven die betrouwbaar zijn, zeg maar. Dus dat is voor ons wel interessant. Dus ik weet niet goed of jullie hier iets aan hebben aan deze mededeling, want ik ken de stellingen niet of wat ook, maar... dus het interessante voor ons, en daarom was ik getriggerd door deze bijeenkomst van microklimaatmeten. Dus wij hebben daar eigenlijk in dat gebiedje het microklimaat afgelopen jaren gemeten. En we hopen dat het daar een ongelofelijke verbetering is. We weten dat daar, je moet je voorstellen, het is een vrij brede weg, druk. Vrij zwaar verkeer en bussen. En daarnaast lagen ook nog eens parkeervakken. En dat gaat allemaal weg. Dus daar komt veel groen voor terug. En dat kon ongelooflijk veel schelen. En wat hiervoor dus heel aantrekkelijk was, niet eens door de temperatuur of zo of wat ook. Het is druk en je gaat toch niet heel snel dan lopen. Terwijl je heel dichtbij bent, heb je toch al de behoefte om eerder met de auto je boodschappen nog te gaan doen dan lopend. Dus we hopen dat het voor de wijk een enorme verbetering is. Het is veel meer mensen met die op de fiets gaan. En het is een oud vogelaarwijk, dus daarom kan dit ook nog steeds. Oh, ja. Dus dat is een mega operatie. Heel duur. Ja. Maar we hopen ook echt dat het veel doet voor de gezondheid. Dus ook dat meten, dat zouden we heel graag willen. Dus daar zijn we nog op zoek bij het RIVM, waar we veel mee samenwerken, om dat langjarig te meten. Ja, interessant. Lijkt me een goede suggestie, Allard. Ja. Zou je de naam van de sensoren nog even, Rick zei het ook al in de chat, zou je dat nog even in de chat kunnen zetten? Dan kunnen we dat na deze bijeenkomst nog even nazoeken, zodat we wat meer een beeld kunnen krijgen van hoe we dat zouden kunnen toepassen of samen kunnen werken. Zeker, ja. Vanuit Dordrecht zijn er altijd heel veel internationale projecten, dus... Ik heb nog één dingetje waar ik nog snel even zou kunnen laten zien. Dit is een voorbeeld vanuit een ander project waar we die fietssensor hebben gebruikt. Maar dit is hoe wij het momenteel echt in Groningen toepassen. Als iedereen het kan zien. Dit is dus een route. Een mooie foto van jou. Komt hij aan. Ja. Kijk. Dus wat we hier zien is een route gefietst door een student. Met name om dit te testen. Waarin we dus voor de hele route in verschillende delen. Want de student heeft vooral dat zuidelijkste deel heeft hij op een ander tijdstip gedaan dan de rest. Dus we hebben per traject, dus we zien het stuk met water en dan nog een water. Daar is ongeveer de scheiding tussen de meetmomenten. Daar hebben we voor de route gekeken wat nou de temperatuur was tijdens die route.
zodat we per punt konden berekenen of het nou warmer of kouder was dan de gemiddelde temperatuur gedurende die hele route. Dit hebben we vaker gedaan en dit wekt ook hele interessante reacties op vanuit de bewoners. Met name het middelste deel langs dat water waar daar is gegietst, waar nu lage temperatuur, gemiddelde temperatuur zijn gemeten, was in het voorjaar was dat nog eens te koeler. Dus dat zijn, nou ja, dat is een voorbeeld van hoe we die data ook zouden kunnen verwerken, wat sneller kan, waardoor we meer kunnen meten uiteindelijk. Ja, zeker. En dit is nu door studenten gedaan, hè? Rick merkte net terecht op, kunnen we dit ook met bewoners doen? Ik moet ook denken aan het Klimaatcafé in Arnhem, waar je een presentatie gaf. Dat er iemand naar je toe kwam en zei, joh, die sensor die wil ik wel hebben op mijn fiets. En die was van plan om naar Italië te gaan fietsen. Kunnen we bewoners hier meer bij betrekken? Hoe zouden we dat doen? Kunnen we dit ook in Dordrecht doen? Dat zou mijn ambitie zijn. Dat hangt even af van de uitkomst van die studenten. Dus je kijkt of batterijduur omhoog kan. Want momenteel zijn die sensoren na een uurtje of 4 tot 6 meter uit. En je meet ongeveer 2 uur per dag. Dus dan kan je ongeveer een halve week meten. We willen dus heel graag meer een langere accuduur hebben. Zodat we ze langer weg kunnen geven. Want op het moment dat we dat kunnen, dan kunnen we met bewoners wat meer gaan doen. Maar dat is even wachten of die student gaat bedenken. Ja. Nou, dit soort beperkingen is ook goed om te weten. Als dat inderdaad om batterijduur, hele praktische dingen gaat. En we zouden, zoals Peter zegt, iets met het LoRa-netwerk kunnen doen om dat te vergroten. Ja, dan moeten we daar zeker dat verwerken in het project. En ik denk ook op deze schaal een bewonersparticipatieproject. Volgens mij is het de enige die zo landelijk is met al deze verschillende wijken. Dat we met name die kennisuitwisseling niet alleen van wat er goed ging, maar ook wat we nog moeten verbeteren. En die kennis ook uit kunnen wisselen. Dus ik zie, even kijken. Nou, we krijgen nog wat input van de sensoren, denk ik. Goede suggesties voor die projecten. Mocht er nog iemand anders een suggestie hebben, dan kan dat nu. We sluiten binnen 3 minuten in ieder geval af. En misschien is het ook niet erg om die paar minuten te hebben. Als we nog heel even voor de plenaire terugkoppeling even een kop koffie in willen schenken. Of ik zie niets meer op de chat verschijnen. Heb jij nog een last word, Allard? Nee, bedankt. Ik denk dat we veel input hebben gekregen om het tweede jaar verder vorm te kunnen gaan geven. En voor nu bedankt voor jullie bijdrage aan vandaag. Ja, en namens iedereen natuurlijk bedankt Allard en iedereen voor de suggesties. Zet gerust als er nog een nabrander is in de chat. En we gaan straks nog plenair terugkoppelen. Maar dan zou ik voorstellen dat we nu nog heel even 3 minuten nemen. Om snel te doen wat wellicht nog nodig is. En dan zien we jullie over 2 minuten inmiddels terug in de plenaire sessie. Bedankt en tot zo.